Edouard Duplan gaat FC Utrecht verlaten. De Franse aanvaller is bezig aan zijn derde seizoen in Utrecht, maar is toe aan een nieuw avontuur. Duplan kwam over van Sparta Rotterdam. Duplan speelde tot nu toe 77 wedstrijden voor Utrecht en scoorde 16 keer. Okay, nu is het wel de juiste tijd om dit beste seizoen te doen, denk ik. En te nemen. En ik moet wel zeggen, het blijft gewoon moeilijk. Om elke dag te denken dat ik de jongens bijvoorbeeld niet meer zie en dat soort dingen. En het gaat ook zo goed bij de ploeg. Maar ik moet het gewoon doen, denk ik. FC Utrecht heeft weer twee talentvolle spelers uit de eigen academie voor meerdere jaren vastgelegd. De 18-jarige Sean Kleber en de 17-jarige Kirano Kerk tekenden beide een contract voor twee seizoenen bij. In deze overeenkomsten is een optie opgenomen die de middenvelders mogelijk nog een jaar langer aan FC Utrecht kan verbinden. Ja, ik ben heel erg blij mee. Het is echt een jongensdroom. Gewoon, ik ben al blij dat ik bij Utrecht mag komen spelen. Ik kom van amateur. En nu mag ik al een contract tekenen. Ja, vond ik wel heel erg mooi. Ook jeugdtrainer Sjors Ulté blijft langer verbonden aan FC Utrecht. De coach krijgt vanaf volgend seizoen onder 16 onder zijn hoede. En blijft tot de zomer van 2016 actief voor FC Utrecht. Daarnaast wordt hij coördinator middenbouw en is hij verantwoordelijk voor de creatieve ontwikkeling van alle spelers van FC Utrecht. Wat wij willen is dat spelers creatief worden. En dat simpel gezegd spelers zelf leren keuzes te maken, hun techniek te gebruiken en leren samenwerken. Zonder daarbij dat de trainer bepalend is. De trainer geeft wel structuur, maar daarbinnen is ook veel vrijheid voor de spelers om zelf creatief te zijn, oplossingen te bedenken en zijn grenzen te verleggen met voetballen. Dan de wedstrijd tegen PEC Zwolle. Utrecht begint door de blessures met een hele andere basisopstelling. Trainer Jan Wouters begint onder andere met Javiro Marquiet, Kai Herings, Johan Mortensson, Anouar Kali, Leon de Kogel en Elroy Papot. En Utrecht begint goed in Zwolle. Van der Hoorn. Dit is een goede paas op Assar en daar is het meteen raak. Ja, Assar zet Utrecht al in de tweede minuut op voorsprong. Lange bal op Benson. Het is geen buitenspel. En nokt hij het ook af? Nee, en dat is dan het verschil. Aschente. Daar is Broersen nog. En daar is bijna Pluim. Daar is Pluim. Geblokt. Broersen, ja. Joost Broersen. 1-1. Oudspeler van FC Utrecht scoort. Toornstra. Goed werk van Marquiet. Papot opeens helemaal vrij. Dit is zijn kans. Zijn eerste kans. En hij benut hem meteen. Elroy Papot met zijn eerste doelpunt in de Eredivisie. Zijn eerste echte kans deze wedstrijd. Vrij onzichtbaar gebleven tot nu toe. Ja, het is mijn debuut in de basis. Maar ja, het is nu ook omdat er veel geblesseerden zijn geweest. En ja, daardoor heb ik een plekje gekregen nu. En ja, ik doe gewoon mijn uiterste best. En ik zie het eigenlijk wel. Aschente. Benson. Gravenbeek. Schot van Gravenbeek op de lat. 3 minuten erbij. En die 3 minuten gaan ze een beetje in op bij de inworp van Van Hintem. En Pluim tegen Broersen op. En Broersen schiet over. En dan is het meteen afgelopen. En wint Utrecht in Zwolle. Ja, we staan nog steeds op 1 punt achter op Twente. En wij zullen proberen iedere wedstrijd voor de 3 punten te gaan. Hi, I'm Nana Asare. En dit is Jacob Mulenga. He has a surprise for you. Hi, everyone. For the FC Utrecht Lottery, we are giving you a chance to spend the whole day, the whole afternoon with me and Nana, and we're going to do something different. You know about us, now we want to know more about you. So we'll spend the day doing what you love and finding out more about you and your family. For more details, ga naar www.fcutrecht.nl/grotelotterij. That sounded like French. It's not in the